verzakingsrecht is alleen maar van toepassing als de koopovereenkomst zelf op afstand, lees via het internet, telefonisch, per fax, hoe dat u het ook wil, wordt gesloten. En wanneer is een overeenkomst gesloten? Van het moment dat er overeenstemming is over zaak en prijs. Maar een zaak en een hond dat je op internet ziet op een foto, heb je daar onmiddellijk overeenstemming. Dus het beste is om in uw voorwaarden op te nemen dat de verkoopovereenkomst uitgesteld zal zijn na vaststelling door de koper dat het wel om die hond moet gaan en dat dat de hond is die hij wil. En dat de koop dus wordt gesloten op het ogenblik dat u hem bij hem gaat afleveren, dat die klant hem goed bevonden heeft, akkoord is over de hond, akkoord is over de prijs en op dat moment de overeenkomst sluiten. Dat is het dus. Ja. Maar ja. je doet dat toch nooit van op afstand als je een hond hebt en die rijdt op leren, dan gaat het toch naar elkaar toe? Ja, ja. Dat is zo. Wel? Ja, maar het is, de wetgeving treedt in werking op het moment dat de overeenkomst gesloten is. En de overeenkomst kan je perfect sluiten. Kijk, als jij verkoopt een hond op internet. Hè. Ja, maar dat moet toch ondertekend worden, anders is het toch niet geldig? Ja, maar ondertekening op internet gaat door eenvoudig aanklikken van de bestelbutton en het toesturen van een orderbevestiging. Ja, maar dan wordt een hond nog geleverd en dan wordt daar de garantie ondertekend. En dan, ja, maar dat is iets anders. Maar dat is eigenlijk... niet het sluiten van de overeenkomst. De koopovereenkomst wordt gesloten door het induwen van de bestelbutton en het toesturen van de orderbevestiging. Maar als je mailt onder elkaar, dat gebeurt niet altijd zo dat het op een webwinkel is. Hè? Maar als je mailt onder elkaar en de ene zegt van oké, ja, je mag die leveren, ik zal die kopen en je bent overeengekomen qua prijs. Is dat dan ook? Ja, dan is de koop gesloten. Ja. Dus dat is geen goed systeem. Het is best dat u de koop dan pas sluit op het ogenblik dat de consument of de klant heeft gezien van dit is de hond dat ik echt wil. Het is goed voor mij en dan sluit je een overeenkomst. Dat is de prijs. Ja, maar dan kunnen wij dat ook andersom zeggen. Als we daar met onze hond aankomen en hij zegt ik vind dat geen mooie hond, dan moeten wij eigenlijk de hond geven en dan moeten wij eisen voor dat geld. Eigenlijk. Want een overeenkomst is al gesloten. Ja, dat klopt, maar dan heeft hij wel een verzakingsrecht. Dan heeft hij wel de mogelijkheid om u binnen de 14 dagen te laten weten dat hij die hond niet meer moet hebben. Dan mag je hem terugkomen ophalen.